is het Surinaams Bijbelgenootschap, of in de volksmond meer bekend als het SBG? De winkel aan de Henk Adamstraat nummer 39 is de meest bekende afdeling van het Surinaams Bijbelgenootschap. Het woord van God, werkelijk in de taal van het hart. Word vandaag nog donateur en helpt ons dit werk voor te zetten. God zegen u en tot de volgende aflevering van SBG Tori. Dit is SBG Tori. Het Surinaams Bijbelgenootschap organiseert jaarlijks verschillende projecten en activiteiten voor verschillende doelgroepen. Twee van de bekende activiteiten zijn Kinky Praxeri en Sayubi Quiz. Deze activiteiten richten zich voornamelijk tot jongeren en hebben één gezamenlijk doel. En dat is het Bijbelgebruik onder jongeren te stimuleren. De jongeren die seksfilmpjes maken, kennen hun waarde niet. Kinky Praxeri betekent het uitwisselen van gedachten. Met dit programma willen we jongeren in de leeftijdscategorie 15 tot 35 jaar in de gelegenheid stellen om te discussiëren over actuele onderwerpen en met elkaar te delen wat Gods woord zegt over deze onderwerpen. Iedere stelling wordt beëindigd met een overdenking over het besproken onderwerp door een geestelijke leider. Een ander jaarlijks terugkerende activiteit van het SBG is de Sayubi Quiz. Deze activiteit richt zich tot jongeren in de leeftijdscategorie 13 tot 21 jaar. Sayubi staat voor Sabiu Bijbel. Deze quiz is een groepsquiz waar jongeren van verschillende gemeenten aan mogen deelnemen. Bij deze quiz krijgen de deelnemers van tevoren een Bijbelgedeelte om te bestuderen. Aan de hand van de registratie van iedere district wordt er een mini-competitie gehouden. De winnaars van de districtscompetities komen tegen elkaar uit om te bepalen wie de Sayubi Quiz kampioen van het jaar geworden is. Wat deed Saul toen hij de Heer om raad vroeg, maar geen antwoord kreeg? Hij ging naar een waarzegger. Hij ging naar een waarzegger. Dat is correct. Met al deze activiteiten hoopt het SBG de deelnemende jongeren, maar ook de jongeren die de activiteiten volgen, te bereiken met Gods woord, zodat zij Bijbelse principes mogen aanleren en die mogen toepassen in hun leven. Wilt u meer weten over de jeugdactiviteiten die het SBG uitvoert? Volg het SBG dan op social media.